zagen wat Pieten voorbij komen. Zaken ze het naar Boetenvleen. Maar we moesten de jas nog naar meid. Was wat fris. We hebben zien of we ze ergens treffen kunnen. Hoi mijn zaken. Hoi zaken. Hoi zaken. Ik kom haast even wat mensen op heen. Goedemorgen, en hij rij en hij vlag. Wat ben je onder de wand? Ik in de voetbal. Oh, ik ben achteruit, denk net vooruit, hè? Komt net goed. Komt net goed. Ja, zaken met voetballen bij Friese Boys. En voor de media, waar komt hier in Broeksterwold aan? Sinterklaas! Hey. Ries was net Deltink. Dat is een shit dat ze er al binnen. Ze zijn shit ze in het dorp binnen. Even zien dat dit er al is. Ze is toch wel Pieten in het dorp? Ik nog niet. Wacht even, shit uit de boek. Ze is toch wel... Oh, een beetje, maar zit er het vooruit, denk ik. Ik zie nog geen Pieten zaken. Maar ben ik nog niet bij de brink? Wie ben ik nog net bij de brink? Nee, de brink is het... En hij is Pipper. Ja, is bij het dwarpshuis, hè? Ja. Daar komen ze altijd. En ook doen ze in het dwarpshuis, maar nou vanwege de corona gaan ze het feest houden op het parkeerterrein, hè? Op het brink. Dat hebben ze zaken. Daniel die vindt het nice te drinken. Shit, dit is even shit. Nee, nog geen pieten, nog geen cadeautjes, nog geen pepernoten. Helaas, pinda. Kaas! Nou ja, gelukkig maar steeds ik voetballen, dus dat doen we vanmiddag, hè? Ja. Nou, we zijn bij de Friese Boys. Maar het team nou even ziekje. Volgens mij ben ze daar. Nee, dat ben je oren, toch? Dat ben ze net. We gaan ze vroeger. Dus ze ben klaar voor de wedstrijd. Ik ben benieuwd wat het juist wordt. Goed zo, mooie bal. Jammer jongens. Nou, we gaan even skoft. Ik kan iedereen even watchen. Nou, het zit nu 3-12 voor oren. Dus we gaan nog even wat scoren, maar het komt vers goed. Het is wel heel leuk, ze hebben behoorlijk wat werk. Wat is die hè? Die weer mooi. Nou, we zijn inmiddels bij de tweede helft gedaan. Zaken die had nou treien scoort, dus het stiert treien. Oh nee, wacht. Die maar had ik niet gescoord, dus het zit 4 treien. Ze staan voor. Dus ja, die masket krijg ik nog hierin. Dus dat is wel super cool. Ja, het is wel mooi dat ze nog een paar wegen winnen. Dat seizoen heeft per se te winnen, maar het maakt wel een beetje, dat ze een beetje leuk op zijn. Dat is leuk. Oh. Dat is de moed zo mooi op, Hilda. Dat is de moed zo mooi op. Oh nee, hè. Zullen we hem dat eens even goed doen? Ja! Goed zo, Diemer! 5 treien, wat klasse! Nou, de wedstrijd is al rond. Het is 5 treien. Dus echt super goed. Echt heel goed spelen. Beide teams trouwens. Echt super leuk. Ze gaan nog even penalty shit, zoals altijd. Nou, echt een topwedstrijd. Klasse jongen. Goed spelen zaken. Hey. Tommy. Hey, krijg je een high five of zo? Zaken zullen op het chip even bellen, maar het goeie nice. Hoi mijn zaken. Hoi zaken. Hoi zaken. Ik kom haast even wat mensen op heen. Je komt aan en wat mensen op rijden, oké. Ja? 3 goals maken? Draaien? Ja. Nee. Ja. En hoeveel houdt de keeper weg? Nee, 4 draaien won. 4 draaien worden we nog draaien maken. Ja. Het was met de eerste vol heel. Verdikke. Wat bergen, oh joh. Oké. Dus we zeggen, wat za? Hota. Ik heb best een linker met water. Oh. Komen we daar. Oké. Doei. Nou, om het chip weer. Dat is weer wat om het chip met de season had.
Nou, schoon u? Ja. Nou, go. Auw. Hallo. Wat hast je er even lekkers van? Die Die is hartstikke op zoek wel. Ga ik het 2 goals maken? Ja, het is Sinterklaas hier, dus ja, 2 muntjes met 2 piepermuntjes. Nee, dat heb je nog? Nee. Oh, waarom net? Koekje piepen. Nee? Nee, je bent lekker zacht, joh. Nou, weer een leuke wedstrijd, jongens. Ja? Ja, echt super. Gaan we lekker douchen, vriend? Wie kan even zien, Ad? De pieten er al aan. Ad de pieten er al aankomen. Zaak en Ilde, ben er heel nog klaar voor? Wat ben je mooi. Wat ga je wel hier van roetvegen op de holen, hé. Dit is mooi. Ilde zit naar die holen te zitten. Laat zaken daar op een neus. Zie je dat? Op mijn neus echt net op Pieter bij dit. Oh, ik krijg ze tuut, denk ik. Schatjes. Nou, maar met Ruudje. Kom eens er al aan. Jou. Oh, net als zaakjes in muts. Stier Stiek op die aan. Oh, dat heb ik net leer. Zeg eens even. Komt er al wat aan? Nee. Wat verdikkie. Nou, als het goed is, gaan de Pieten eerst terug het dorp en dan gaan ze aan Pieterdisco op het brink. Dus ja, we zitten wachtje. Hopelijk komen ze straks. Kijk, dat disco ligt achter die zaken, hè? Zeggen wat Pieten voorbij komt. Zaken is het naar Boetenvleen. Maar we moesten juist nu nog naar meid. Was wat fris. Dan we zien of we ze ergens treffen kunnen. Daar ben ze. Ah, Pieten. Waar ben je? Een mini-pietje. Een mini-pietje. Even wennen, Leuk. Even zwaaien. Die heeft een coole auto. Lekker hobbelen. We hebben een zakeltje aan. Ja, die gewoon naar. Die weer niet in het vlot. Oh. Klein wieltje zingen. Moest ik zo hard omholen? Ja. Mini-Piet. Had ik net een disco? Ja, hè? Haal ik een doosje. Oeh, het kruist toe. Nee, ja, maar joh. Koud, er zaten wat tussenjes, hè? Pak maar. Van Mem? Mem hier? Piepernuutje. Nou, wil je het met me doen? Hoi. Kijk wat piepernutjes. En daar, hey. Er komen hier een Vietnam meer pieten al ook. Waar komen we erom? Waar komen er aan de pieten? Hey! Mocht je hem de golfkart van Pakenzaken leren? Ja, Sinterklaas is heel lief voor je vregen. Oh, wat leer. Anders moesten we helemaal fietsen. Dankjewel, Piet. Zo'n mooie Piet. Ja, Kom maar eens mij. Vet mooi. Kom eens, stik mij eens dansje op het brink. aan lekker doosje, hè? Man en dat, die maar Die wat ik met piepen nu in de auto had. Alsjeblieft, die auto. heel die auto. Ja, auto van uit het werk. Dat is een nieuwe auto. Hier wil kennen, ja? En dat is een mooie Pieter. Ja, maar Piet. Ja? Ja, maar. Hij zegt goede dingen komen. Ja. Ja. En Dat zo. Nou, we zijn onderwijs naar de brink. Zullen we even zien of de Pieter Disco ik vinden kennen? En de golfkart van u daarin. Ja? Ja, die liet trekken in. Oh, die zijn dus al onderwijs naar de brink. Ja. Op naar de brink. De Pieter Disco. Ja, daar komen ze bij ons zaken, heel party. Oh, daar komen ze aan. Tja, daar. Zwaaien. Daniel op skelter. Dit is vet. Wat leuk, jongens. Echt superleuk.
Come on, Pieter! Oh yeah, it is party people! Pieter! Het is tijd om met z'n allen te gaan springen. Eerst naar links, dan naar rechts, dan naar voren. En als laatste weer naar achteren. Opgelet, daar gaan we. En alle Pieten gaan naar links, naar links, naar links. En dan weer allemaal naar rechts, naar rechts, naar rechts. En alle Pieten gaan naar voren, naar voren, naar voren. En met z'n allen weer naar achteren. Naar links, naar links, naar links. En dan weer allemaal naar rechts, naar rechts, naar rechts. En alle Pieten gaan naar voren, naar voren, naar voren. En met z'n allen weer naar achteren. A few moments later. Sinterklaasje, luister naar ons afscheidslied. Dag Sinterklaasje, Nou jongens, wat een ontzettend leuk feest. We zullen weer onderwijs naar huis. Zaak had van de morgen hartstikke mooi voetbal geweest. 4-3 jongen hè. En nou dus naar het Sinterklaasfeest. Wat een topdag. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? abonneer je. En zet een blauwe toek omheen. En vergeet net de chill te downloaden van je tablet als telefoon. Of naar je chatvlog.